Je merkt dat 30 jaar status aparte Aruba een stuk verder geholpen heeft. 30 jaar geleden was er een heel klein haventje aan de paardenbaai. Nu zijn er grote toeristenschepen. Je merkt de welvaart, je merkt het enthousiasme. En zonder die status aparte was Aruba altijd afhankelijk gebleven van andere eilanden. Tegelijkertijd hebben ze een premier, Mark Eeman, die het belang inziet dat Aruba een deel is van het koninkrijk. Hij is de enige echte staatsman in de Antillen die dat koninkrijk belangrijk vindt, ook voor Aruba en voor Nederland. Dus ik ben heel blij dat deze dag in dat licht ook gesteld wordt. Hij sprak vandaag over de waardigheid en over de visie. Die visie wordt nu opnieuw vertaald. En dat is voor mij de reden dat ik die 30 jaar hier ook graag wilde zijn. En 18 maart is een bijzondere dag. De Nederlanders zijn altijd erg op de penning, ook onderling. En Mike had een verantwoordelijkheid om Aruba ook te laten groeien in een tijd van economische teruggang. De begroting op orde maken is nu zijn grote opgave. Maar dat is alleen mogelijk als je vertrouwen niet bij de bevolking. En het feit dat hij nu al een 6-tal jaren minister-president is, geeft aan dat hij stevig hier in het land verankerd is. Muito contento de estar back na Aruba para a ocasião aqui. De 3 dias agora aqui com Mitaquinan como vice-primeiro de Curaçao. Anto tá opi bom para miratur mi amigo nan back aqui nan. É netwerk toch die reino. Botar aqui nan, botar mi colega nan minister nan de Aruba aqui nan, pero Sint Maarten também e Curaçao. Anto tá bom para topo outro na ocasião assim, na ocasião festivo. Ocasião que o povo de Aruba está celebrar 30 anos de status apartes, status mais importante do reino, e outro país do reino a seguir depois. E está bom que nós está seguir está junto do reino e para nos ajudar outro, colaborar com outro, anto sostener outro de nosso crescimento do reino aqui.